Het tal B&B's in de regio Noord-Oost-Friesland gaat van 38 ondernemingen in 2018 naar zo'n 80 in 2023. Benamen in de coronaperiode weer er een duidelijke stijging in B&B's en in boekingen. Tijdens corona werd het gewoon super druk. Hoeven we eigenlijk bijna helemaal niks te gaan doen. Want we gewoon 2 vingers in de neus en de boel zit gewoon helemaal vol. En we merken nu wel, sinds vorig jaar, dat we volle meer ons best moeten doen en echt uzelf moeten laten zien van we zijn leuk, kom naar USA, want wij bieden de leukste bed and breakfast. Meesten boeken net meer een vakantie in Nederland helemaal vooruit. Ik heb wel een peerboeking noteren voor 2024 en wel een peer voor in oktober en september, maar het is nog net volle. Dus we weten gewoon van augustus, dan komt het hele maand wel vol. Aan de weekend weer natuurlijk wat minder waar. En dan heb ik ook minder boekingen hangen. Ja, dat is natuurlijk net leuk. Je wil dat die boel gewoon vol is en dat de meesten dan gewoon lekker kunnen werken. Maar wat ik nu Joet zeg, we hebben nog een boekingen en dat volgende week dat bijna alles weer vol zit. Het is voor mij vrij nij. En dus ik dacht soms ik wel maar een maand dat het net zo vol weer van is dit nog net zo vol? Maar dat kan soms in de 2 dagen dat er weer 3 of 4 uur bij komen. Dus het valt me net aan. Het gaat wat mij aanbelangt wel net zin. Er is nog altijd wel animo voor B&B's en de stijging sjoggen de eigenaressen echt net als concurrentie. Ik viel het net zo. Nee, ik vind het meer een beetje een lietse familie, zeg maar. Van, als ik een plak had, dan vreeg ik een collega B&B'ster en zo maak. Ze stuurt ook wel eens mensen trouw. En dat zal in de toekomst, ik ben nog maar correct begaan, maar ik denk dat het in de toekomst wel meer worden zal. En dat vind ik alleen maar fijn. Ik zie het absoluut net als concurrentie, meer als wat u biedt. Want iedereen doet het weer op zijn eigen manier. En ik denk dat dat juist ook heel erg leuk is van een bed and breakfast. Het is heel persoonlijk en iedereen dat gewoon op de manier weet je zelf gewoon fijn bevielen. En dat is juist een aanvulling voor de stad en een aanvulling voor dit gebied.